start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you. New York, New York, New York, New York. I want to wake up in a city that never sleeps and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues, oh, start of it in old New York. And if I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you. Rotterdam is geboren in 1270. De geschiedenis van Rotterdam gaat bijna 8 eeuwen terug. Rotterdam kreeg stadsrechten in 1340. De stad is plat gegooid en nu opgebouwd na de Tweede Wereldoorlog. Groen niet groen, dat zijn haar kleuren. Maar nog veel kleurrijker zijn haar 620.000 prachtige inwoners.
Rotterdam was born in 1270. The history of Rotterdam goes back almost 8 centuries. Rotterdam received some city rights in 1340. The city was bombed in World War II and rebuilt afterwards. Green, white, green are her colours. It does not stop at green and white because Rotterdam has 620,000 beautiful and colourful inhabitants. De wegen van de stad zijn verbonden door vele bruggen. De lichtblauwe brug met de asymmetrische pylon is de Erasmusbrug, ook de Zwaan genoemd. Der an diesem Hafen angesiedelte ECT City Terminal bietet heutzutage noch immer alle denkbaren Anlagen für die schnelle und sichere Abwicklung von Containerschiffen. Von der Nordsee aus haben diese Schiffe ohne Beeinträchtigung durch Schleusen, Brücken oder Gezeiten binnen 2 Stunden beim ECT City Terminal angelegt. Die Containerschiffe, die größer als 8000 TEU sind, werden beim ECT Delta Terminal auf der Maasvlakte abgewickelt. In Rotterdam werden jährlich rund 12 Millionen TEU bearbeitet, wobei TEU für 20 Feet Equivalent Unit steht. Das ist ein 20... To a land across the shining sea, waiting beyond the world. Het 228 meter lange stoomschip Rotterdam is het 5e schip dat onder deze naam in de vaart werd gebracht door de Holland-Amerika-lijn. Is de plus grand bateau à passagiers à avoir été construit aux Pays-Bas.
Le navire a voyagé entre 1958 et 1960. Along the road where only love can see, rising above the fire of the night into the light, far beyond the tears. And all the years we had raised there. That we always kept inside will fill the sky, singing in the silence where the heart is free. Come and follow me. Shining to
so many dreams come true. Heeft de machinist, de rederij eigenlijk failliet, niet Holland de Middenklein, de laatste drie jaar Premier Cruise. En dan worden zij dus met heftruck binnengereden. Dat was toen even anders. Wat doen we? We nemen zeewater in, we stoken dat op, dan krijgen we water dan. Zul je de aardappel opzetten, want ik ben bijna thuis. Ja? Nou, dan zijn de ketels nog een keer gemerkt. 1, 2, 3. 50 omwentelingen, de lage drukturbine 2900. De gedachte was als het afbreekt op allerlei schade. Dit allemaal goed te zijn, ketels goed, turbines goed, alles tikt op. De schroeven hebben ons doel bereikt en zitten wij op halve kracht. Uiteindelijk.